Dus wat is er nou mooier dan dat je met je kinderen naar de kermis komt en je mag ze op de foto zetten met Paw Patrol of met Mario of met wie we ook laten komen. Hetty is kermisexploitant. Samen met haar partner, dochter en kleindochter zijn ze op veel kermissen in Zeeuws-Vlaanderen te vinden. Maar er is een probleem. Door nare nieuwsberichten over de kermis gaan mensen er steeds negatiever naar kijken. Dat moet anders, vindt Hetty. Veel meer positiviteit. Niet alles wat je hoort op tv wat buiten Zeeland gebeurt, dat hebben wij hier nog niet. Wij willen Zeeuws-Vlaanderen gewoon weer op de kaart zetten. Over wat voor problemen heb je het dan? Over dat er toch een soort angstcultuur kan ontstaan. Dat de mensen dus de beelden van tv te veel op zich nemen. En waardoor wij hier dan krijgen van kom maar zo laat thuis. Of nee, we gaan niet, want dit kan rondlopen of dat kan rondlopen. En nee, we willen het gewoon gezellig houden. Geen vechtpartijen, gewoon plezier. Zoals het vroeger was. Samen met haar collega's maakt ze zich hard om dat voor elkaar te krijgen. Ja, wij hebben ooit stempel gekregen. Wij zijn de reclamevrouwkes. Dus we moesten daar maar onze waal maken. Dus we hebben de app opgericht. Daarna zijn we de Facebookpagina begonnen met like, deel en winacties. We hebben de kortingsbonnen. Volg de pagina. Kijk op de pagina en deel de pagina. Maak het bereik voor ons zo groot mogelijk. Wat is er nou volgens jou het allerleukste aan de kermis? Als je naar de kermis komt, het genieten, het is de sfeer, de beleving. Wie wil nou niet zijn eerste kus in de botsauto's geven? Ja, wie wil nou niet naar huis gaan met een leuke beer? Of zonder een oliebol gegeten te hebben? Ja, iedereen moet die sfeer proeven.